Jezus komt spoedig terug. Hij is de weg, de waarheid en het leven. Dus neem hem aan voordat het te laat is. Jezus komt. Marcus 16, vers 15. En hij zeide tot hen: Ga heen in de gehele wereld, verkondig het evangelie aan de ganse schepping. Mattheüs 24, vers 14. En dit evangelie van het koninkrijk zal in de gehele wereld gepreekt worden tot een getuigenis voor alle volken, en dan zal het einde gekomen zijn. Lieve mensen, wij gaan zo meteen kijken naar een straatevangelisatie in Suriname met evangelist Vicento Tonel. Wat dacht u over de 10 geboden? Ja, hij gaat het hebben over de 10 geboden, lieve mensen. Wat vaak wordt gezegd dat de 10 geboden niet meer gelden. En mensen zeggen soms dat het niet van deze tijd is, maar dat allemaal zijn leugens van de duivel om uw ziel in de hel te krijgen. Lieve mensen, u zult het zelf zien bij de tekst erbij. Wat de mensen zeggen dat het niet meer geldt, maar dat is een leugen. Exodus 20, vers 1 tot 17. Toen sprak God al deze woorden: Ik ben de Heere uw God, die u uit het land Egypte, uit het Egypte geleid hebt. Gij zult die andere goeden voor mij aangezet hebben. Gij zult u geen gesneden beeld maken, nog enige gestalte van wat boven in de hemel, nog van wat beneden op de aarde, nog van wat in de wateren onder de aarde is. Gij zult voor die niet buigen, nog hen dienen. Want ik, de Heere uw God, ben een naijverige God die de ongerechtigheid der vaderen bezoekt aan de kinderen, aan het derde en aan het vierde geslacht van hen die mij haten. En die barmhartigheid doe aan duizenden van hen die mij lief hebben en mijn geboden onderhouden. Gij zult de naam van de Heere, uw God, niet ijdel gebruiken. Want de Heere zal niet onschuldig houden wie zijn naam ijdel gebruikt. Gedenk de Sabbatdag dat gij die heilig. 6 dagen zult gij arbeiden en al uw werk doen. Maar de 7e dag is de Sabbatdag van de Heere. Dan zult gij geen werk doen. Gij nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw dienstknecht, nog uw dienstmaagd, nog uw vee, nog de vreemdeling die in uw steden woont. Want in 6 dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt en de zee en al wat daarin is. En hij rustte op de 7e dag. Daarom zegende de Heere de Sabbatdag en heiligde die. Eer uw vader en uw moeder, opdat uw dagen verlengd worden in het land dat de Heere God u geven zal. Gij zult niet doodslaan. Gij zult echt breken. Gij zult niet stelen. Gij zult geen valse getuigenis spreken tegen uw naaste. Gij zult niet begeren uw naaste huis. Gij zult niet begeren uw naaste vrouw. Nog zij dienstknecht, nog zij dienstmaagd, nog zij rund, nog zij ezel. Nog iets dat van uw naaste. Talabiwan, tira bayere. Forum fuye taki, taki ade tin kabuda broko. Forum fuye taki, gana eteri moro. Die Jezus komt, gana broko de wet. Die Jezus komt, apuru de tin kabuda en ano eteri moro. Mami wategi tira lobiwan. If you go na mi, na ini Mattheüs 5, vers 17. Daar wordt u tegen u dat meet niet dat ik gekomen ben om de wet op de profeten te ontbinden. Ik ben niet gekomen om te ontbinden, maar om te vervullen. Wat voorwaar, ik zeg u, eer de
aarde vergaat, zal er niet één jota op één titel vergaan van de wet. Er alles zal zijn geschied. Wie dan een van deze kleinste geboden ontbindt, zal zeer klein heten in het koninkrijk der hemelen. Doch wie ze doet en leert, die zal groot heten in het koninkrijk der hemelen. Lobiwang, dat zo op je tak dire day, taki, maar ja, dat ben je in het tempo fossi. Maar ja, nou ute in wat rate, maar ja, ateng na ete rimoro, maar ja, nou ateng keki, nou ute in 2018, ateng fossi ben je verleden, maar mi wat tegen u tire lobiwang. Tak ateng e keki, maar woord voor masrano e keki, a woord voor masrano e keki lobiwang. Daarom ik taki naar in Jesaja 40 vers 8. Het gras verdort, de bloem valt af. Maar het woord van onze God houdt eeuwig stand. Lobiwang, dat wat taki lobiwang, awis. Vater en kenki, awis. De voorouder voor je te de kwe, awis. Omesma voor je te de kwe, de grandma afo kwe. Las de libi. Toch a woord voor Masrano e kenki. Toch a woord voor Masrano e kenki. A woord voor Masra. Hij tegen wie houdt eeuwig stand. Dat wat taki a woord voor Masrano e kenki. Matire lopiwang. U wat tegen u. Sa in Johannes 2 vers 3 etaki. En hieraan onderkennen wij dat wij hem kennen en dien wij zijn geboden onderhouden. Wie zegt ik ken hem en zijn geboden niet bewaart is een leugenaar en in die is de waarheid niet. Doch wie ze doet, Arki lobiwang, Arki. Arki lobiwang, ote you sabi dat you sap masra Jezus. Ote you sabi lobiwang, dat je tegen wie taki en hieran lobiwang, dat wat taki na ledja, na ja sokaba. En hieran onderkennen wij dat wij hem kennen en dien wij zijn geboden bewaren. Wie zegt ik ken hem en zijn geboden niet bewaart, is een leugenaar en in die is de waarheid niet. Maar wie zijn woord bewaart en die is waarlijk Gods liefde volmaakt. En hieraan onderkennen wij dat wij in hem zijn. Wie zegt, ik blijf in hem, behoort ook zo te wandelen als hij gewandeld heeft. Lobiwang, teyu, lobiwang, award we sorry kaba lobiwang, taki atin kabuda na broko. En zo wang puno no sheno no de lobiwang, maar award we tegen wie, ten dagen, zullen wij zeggen, Heere, lobiwang. Ten dagen zullen zij zeggen, Heere, hebben wij niet in uw naam geprofiteerd? Zij tegen wie lopiwang, dat gaat u. Gaat weg van mij, ik heb u nooit gekend. Geen werkers der wetteloosheid. Zoals dat je lopiwang. Wetteloosheid, dat wordt dat je broken de gebod voor Jezus. Je broken de gebod. Ze kunnen bij kiwi. Na passie van je moesulibi lopiwang. Ze me wat tegen u tire. Dat je de 10 geboden naar broken. De 10 geboden naar broken lopiwang. Wat smog we lopiwang. We beginnen aan unu ibriwang sa de jaso tire. We beginnen aan unu lopiwang. En mijn actie lopiwang. Dat klipa woord we tegen u pa. Indien u mijn stem hoort, verhard uw harten niet. Dat we wat tegen ibriwang sa de jaso tire lopiwang. Dat u unu verhard u ati. Maar u oppo u ati lopiwang. Dat galo ka pas utide. U oppo u ati. Dat galo ka pas utide. Galo ka give u antwoord lopiwang. U oppo u ati. So mi sa beginnen nga ibriwang pu sa de jaso tire lopiwang.
Zo tegen masragado papa. Vader van Abraham, Isaac en Jacob. Agado di na bokena ngada einde, agado di na eerste na ngada laatste. Papa tire o masragado me poti ibriwang. Tire speciale ondro yu santa brodo. Begi yu grantang o masragado pude kan puyu kana. Papa tire o masragado me aksi yo papa. Pardon pude bewuste na ngade onbewuste zonde. Me aksi na yo masragado dat jusa gide pardon. Karo pu ibri ongerechte kijk pude o masragado. En dat jusa was de totaal kring o vader. Papa tire me kari na brodo pu yo masragado. Di bay en bay wifri. Na brodo pu yo di longo masragado. Di pramisi wa ewo gelegen. Tire me poti ibri wa special na ondro yu santa brodo. Papa no me kire sa twijfel tap di o masragado. Di kana juna agado se opodoro pedoro tapu. Juna agado sa poti pasi pe pasi no di o masragado. Me kire sa accepter agado da di o masra Jesus. Papa tire me kari na brodo pu yo papa. Tak you brodo o masragado sa teki abra ibri wa pude libro masra Jesus. Me kire no sa for harte ati o masragado. Ma dena ngade o papa. Dena ngade. E teki abra na ini de libi. Disi me peki ki ibri wa o masragado. Ina name fu Jesus. Amen. Marcus 16, vers 15. En hij zeide tot hen: Ga heen in de gehele wereld, verkondig het evangelie aan de ganse schepping. Matthäus 24, vers 14. En dit evangelie van het koninkrijk zal in de gehele wereld gepreekt worden tot een getuigenis voor alle volken, en dan zal het einde gekomen zijn. Jezus komt spoedig terug. Hij is de weg, de waarheid en het leven. Dus neem hem aan voordat het te laat is. Jezus komt.